Romain Mathieu. En hij heeft nog niet heel veel minuten gehad. Nou kan er een tegenstoot komen als de bal dan aan de rechterkant bij de Verre Slegers is. Verre Slegers met veel ruimte. Krijgt nu 2 man bezig. Moet hem dan gewoon voorzetten. Dan is het Livramento die hem gaat voorzetten. Maar die voorzet is niet goed. En kijk gepakt weer door Jon Brondeel. Het is eigenlijk wachten op de genadeklap, zou ze kunnen zeggen. Want dus u zou ook wel aan de cornerverhouding dat er wel een voordeel is voor MVV. 10 corners voor MVV. En ik heb er 2 mogen noteren voor Eindhoven. Dat zien toch ook cijfers die wat zeggen. Maar helaas uit die corners heeft MVV nog niet echt bij te toe te slaan. Maarten, aan jou dezelfde vraag voor degene die de wedstrijd van VVV moet samenvatten. Wat zou je dan zeggen tegen diegene? Hoe is de wedstrijd tot nu toe verlopen? Ja, de wedstrijd is eigenlijk onnodig tot nu toe slecht verlopen in mijn ogen voor VVV. Want ik kijk nog steeds terug op die eerste kans van Martijn Beerde in de 28e minuut. Die van de lijn gehaald moest worden bij de Graafschap. Daarna 4 minuten later de 1-0 van Devin Haan. Nu een geweldige redding van Jan de Boer die daarmee zijn ploeg in de wedstrijd houdt. Het is de Graafschap in de tweede helft wat loert op de omschakeling. Nu weer gevaarlijk is geworden. En het overwicht wat VVV heeft, dat is misschien ook een conclusie van vandaag, levert met name in de tweede helft geen echte kans op. En dan is het hinken op 2 gedachten. Vol druk zetten en kwetsbaar zijn achterin. Of toch wat behoudender spelen. Terwijl daar dan Alexander Büttner naar de kant gaat. Dan komt Ralf Seuntjes erin bij de Graafschap. En dan gaat hij ook wat minuten maken. Nee, Devin Haan gaat naar de kant, zie ik. Ik dacht eerst Alexander Büttner. Ja, die gaat ook naar de kant. Haan, maker van de 1-0, naar de kant. Alexander Büttner naar de kant. Vervangers zijn dan Ralf Seuntjes. We kennen hem natuurlijk al te goed. En die andere vervanger moet ik even opzoeken. Dat is de man met nummer 36, Jesper van Riel. Die afgelopen maandag zijn eerste basisplaats had als linksback. Is nu de vervanger van Giovanni Büttner. En mag dan ook in de 71ste minuut de corners over gaan nemen van de 34-jarige routinier uit Doetinchem. Die dus ook al bij Manchester United speelde. Komt dan die corner van die invaller. Weer bij de tweede paal, zo gevaarlijk bij Fortes. Wat de 2-0 opleverde voor de Graafschap levert nu geen doelpunt op. En zo is het de Graafschap wat loert op de omschakeling. VVV wat het overwicht niet kan uitdrukken in echte uitgespeelde kansen. En dus nog steeds met 2-0 achter staat. Voor degene die zojuist inschakelt via de Facebook of YouTube pagina van 1 Limburg, dan en de wedstrijden op die manier wil volgen, de wedstrijden van vanavond in de keukenkampioen-divisie van VVV, Roda en MVV. Er staat 2-0 bij de Graafschap tegen VVV, 0-1 bij FC Eindhoven tegen MVV. En 0-0 nog altijd bij Roda, Jong Utrecht. Roda heeft een penalty gemist. De tiet begint toch wel langzaam maar zeker te dringen. Kerkrooien, Jelle Kleine. Een kwartier op de klok nog, officiële speeltijd. En Zauner inderdaad, soort de penalty tegen de onderkant van de lat. Roda, onder leiding van trainer Bassi Bum, is er nog gewoon wisselen. Heeft onder meer Arjen van der Heijden gebracht en ook de extra spits Gütslu. En die probeerde het net met een prachtige omhaal. Maar dat wordt verder geen probleem voor Gardella. Dit toch al een sta in de weg is de hele avond voor Roda. Van der Heijden op de rand van het 16 meter gebied, onderuit gerold. Maar geen vrije trap. En Jong FC Utrecht mag overnemen. En de scheidsrechter die laat het gewoon doorgaan. Countermogelijkheid voor Van der Haag. Maar onderschept door Spierings. En dan komt de kans. En dan gaat de bal op de lat. En dan ontsnapt Roda aan een tegentreffer. En nu is het gefluit van het Roda publiek. Dat is boos op scheidsrechter Eigelsheim. Dit toch een eigenaardige wedstrijd fluit. Met overtredingen doorgaan en fluit door gewoon niet voor te fluiten. Derhalve 0-0, nog steeds in Kerkrade. MVV misschien wel op weg naar de overwinning in Eindhoven, Rick Remers. Ja, maar hoe het volledig niets. Bijna de gelijkmaker voor Eindhoven. Oei, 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 wat kunnen ze zich bedanken bij Romain Mathieu. Dat Joey Slegers de bal plotseling voor de voet kreeg en schoot niet raak trof. Wat is dat een goede doelman, de Mathieu, de MVV overeind heel. En dat zou gewoon verdiend zijn geweest, maar ja, toch ga je het in de voetballerie niet doen. Dat betekende wel corner nummer 3 die niks opleverde. Misschien is Eindhoven aan een inhaalrace bezig als het gaat om corners. Want aanstonds is nu corner nummer 4 aan de beurt. Vanaf de linkerkant Mathieu geconcentreerd,
kijken. Moet eigenlijk de bal weer gewoon uit de lucht kunnen plukken. Wie dat eerder keer deed en wie dat nou ook doet. Luurt hem waar los, maar de bal komt voor de voet van Brian Smeets. Hij probeert meteen te counteren. Dat lukt niet in eerste instantie. In tweede instantie ook niet uitkijken. Want nu is de ruimte aan de linkerkant voor Kukçu. Kukçu brengt hem in. Wij kan kuppen. Nemens kan kuppen namens Eindhoven. Dan moet er flink achteraan gerend worden door Komans. Zodat de bal niet opnieuw snel voorgezet kan worden. Dan gaat er over de achterlijn. En dat betekent corner nummer 5. Inderdaad de inholrace van FC Eindhoven. Wordt het dan toch nog een heidketeerke voor de sterrendragers. Het zou zomaar kennen. Want Eindhoven werd zich toch voor een slotoffensief gemeld. Zo'n beetje vanaf de afgelopen 3 minuten. En het is aan MVV denk ik om nu dadelijk te zorgen voor balbezit. En dan in de counter toe te slaan. Want er komen ontzettend veel ruimtes. Maar dan moet de bal niet nu in de kluts op de goede plek vallen. Dat valt er niet. Livramento in balbezit op de eigen helft. In de eigen 16. Geven de bal naar voren toe. Ken door MSB van MVV. Nee, de bal wordt dan onderschept door Eindhoven. En zo is het toch nog spannend geworden. En zit er misschien het venijn in de start van dit duel. Wat is er aan de hand in Kerkrooij bij Roda Jong Utrecht? Ja, de laatste melding die ik maakte van de bal op de lat van Jong FC Utrecht. Nadat er een overtreding wordt gemaakt in de ogen met name van het Roda-publiek op een Roda-speler, Arjen van der Heijden. De scheidsrechter Eigelsheim de leed doorspelen. Vanaf dat moment wordt de boot een beetje aan. In mijn optiek niet meer dan een aantal spreekoren. Maar de spelers zitten nu naar binnen. Het veld is dus leeg. En dat betekent dat er ongetwijfeld een plastic bekertje op het veld is gekomen. Achter het doel van Kelvin Raatsi, de keeper van Roda. De scheidsrechter zit niet alles scherp vandaag, maar dat heeft er wel gezien. Het is dus even stil hier. In de 79e minuut van de officiële speeltijd 0-0. Roda Jong FC Utrecht. Dan naar de Graafschap tegen VVV. 2-0 Maarten, nog ruim een kwartier op de klok. Wat zit er nog in voor de Venlonaren, denk je? Nou ja, ik hoop een gelijkspel in ieder geval. Eindelijk eens een keer dat overwicht belonen met een goede kans. Sierra nu in het midden. En dat probeert hij met een mooie draai om zijn eigen as aan de linkerkant Simon Jansen weg te sturen. Dat lukt uitstekend. Komt die bal uiteindelijk weer terug bij Sierra. Recht voor het doel vanaf 35 meter. Daar zit een voetje van de Graafschap tussen. Via de kluts aan de rechterkant. Net geen balbezit voor Setasek. En dat is de rechtsback die mee op wil komen. Maar nu als een hazenwind weer terug moet om rechts achterin alles te dichten. En op het middenveld heeft Eunal eventjes geen haast. 32 wedstrijden gespeeld in Doetinchem tegen de Graafschap. 7 keer werd het gelijk. Ja, het zal een moeilijke klus worden om nou weer gelijk te spelen. Want het was 5 keer 1-1 en 2 keer 0-0. Maar nooit 2-2. Lange bal van keeper Thijs Jansen. En dat wordt een eenvoudige prooi op de eigen helft van Rick Ketting. De Graafschap probeert niet echt te combineren. Ketting moet dat wel doen. Geeft hem op het middenveld aan Sierra. Aan de linkerkant naar Simon Jansen. Sierra weer even terug. Maken van 2 doelpunten tot nu toe. Terug in de defensie naar Roel Jansen. De speler die nog niet gescoord heeft voor zijn ploeg. En die mag het opnieuw gaan bedenken. Het tempo is weer een beetje te laag. Een beetje hetzelfde als de Graafschap in de openingsfase met het overwicht in de eerste helft. Daar heb ik het dan over. En in de tweede helft moet VVV het gaan verzinnen. Waar de gaten liggen bij de superboeren. Terug naar keeper Jan de Boer. Dan rand 16 meter. Met een jagende Ralf Seuntjes naar Rick Ketting. Seuntjes die 1 keer eerder scoorde als VVV-speler tegen de Graafschap. En dat deed hij in de Eredivisie op 20 april 2019. Slecht verdedigd nu in het eigen 16 meter gebied. En dan is hij naast geschoten. En door eigen geklungel achterin ontsnapt daar VVV aan de 3-0. Is het zowaar de barmhartigheid van Donny Warmerdam. De man uit Sassenheim die hem naast schiet in een open positie. De opbouw stokte eventjes vlak voor het eigen doel. En VVV ontsnapt aan de 3-0. Dit zijn natuurlijk geen goede voortekenen om nog terug te komen in de wedstrijd. De aansluitingstreffer zal snel moeten vallen. En het is nu links achterin Roel Jansen die de bal binnen moet houden. Omdat VVV er weer niet uitkomt. Jansen naar Jansen. Simon Jansen nu aan de linkerkant. De Graafschap voelt ook dat VVV moeite heeft op dit moment om van de eigen helft af te komen. Zet nog eens extra druk. En daardoor tikken de seconden weg in het nadeel van VVV. Zitten we inmiddels in de 78ste minuut. En staat het 2-0. MVV op bezoek bij FC Eindhoven leidt met 1-0. Nou, voor degenen die
dat doelpunt van MVV hebben gemist. Dat klonk zo. Afzuchtig waar Koster ook niet meer bij en de bal dus aan de rechterkant lag. En zo is dan toch de tweede helft veel beter begonnen dan de eerste helft geëindigd is. Want toen was het nog 0-0. Nu staat het 0-1 en de huurste Maastrichtse fans op dit moment ook 4-4. Die zijn ook al een beetje in de vaste lovenstemming, want de rood-geel-groene vlag die gaat door Ronk. En MVV dus op voorsprong bij FC Eindhoven, Rick. Maar ja, nu natuurlijk nog volhouden. ja, maar ze kregen eerst een vrije trap omdat er een flinke overtreding gemaakt wordt op Mart Reemans. En ik kan u vertellen dat het spel dus stil ligt voor een blessurebehandeling. De verzorgers op het veld, maar de nieuwe man is gekomen. De rechtsback Tim Zegers is vervangen door Andrea Librici, de man die van Sint-Truiden kwam. En die hopelijk een prima laatste 10 minuten gaat spelen. 8 minuten nog officieel. Eerste helft hebben we niks gehad aan extra tijd. Er waren geen rijen voor. Nu de tweede helft hebben we in ieder geval een doelpunt gehad. Een aantal wissels gehad en nu dus een blessurebehandeling. Dadelijk gaan we verder met de vrije trap. En ja, dat kan nu al plaats gaan vingen, denk ik. Want de scheidsrechter gaat de bal vrijgeven. Brian Smeets achter de bal. 2-persoons muur. Het zou echt een mooi moment zien om hier iets te doen. Komt de bal richting tweede pool. Ja, dat kan door niet gekupt weer. De bal gaat over de achterlijn. Corner nummer 11. Dat wel voor de Maastrichtse ploeg. Met nog 7 minuten en 15 seconden officiële speeltijd. Plus ik denk dat we 2 minuten extra gaan spelen. Nog een wissel aan de zijde. Bij Eindhoven net. De Eugenia is goed gegaan. En Piotr Kestens heeft die plaats ingenomen. Maar MVV, zolang het weet van de eigen 16 af is en het in de corner mag nemen, kan er weinig gebeuren achterin. Roda Jong FC Utrecht ligt even stil vanwege een bekertje bier, cola, wat dan ook op het veld. Bij een stand van 0-0 nog altijd. Roda moet dus aan de bak, zeker omdat ADO nog steeds leidt met 2-0 tegen FC Emmen. Groningen leidt met 4-1 tegen Jong AZ. 0-0 nog bij Helmond Sport NAC. En Telstar tegen Den Bosch. Verder 0-1 dus bij Eindhoven MVV. En 2-0 bij de Graafschap tegen VVV. Hopelijk kan VVV het tij nog keren, Maarten. Maar de tijd is in het nadeel van de Venlonaren. Ja, en de kansen die zijn ook niet echt veel te vinden voor het doel van keeper Thijs Jansen. Een paar minuten geleden een schotje van Kluskens, een rolletje. Nu weer een corner vanaf de linkerkant van de Graafschap. Dan is het Jesper van Riel, de vervanger van Alexander Buutner. Laat hem uitdraaien. VVV komt er de laatste minuten niet meer goed uit. Nu aan de rechterkant de voorzet van Fortes richting de tweede paal op het hoofd van Joran Hardeman. De centrale verdediger die zomaar als extra spits mee naar voren komt. Weer een hoge bal in het 16 meter gebied van VVV. En dan is het Jesper van Riel die nog een keer probeert daar een medespeler te bereiken. Waaronder Ralf Seuntjes. Nog een keer een voorzet vanaf de rechterkant. Het is nu een belegering aan het worden. Een duel tussen Rick Ketting in het 16 meter gebied en zijn directe tegenstander. En dat is in dit geval weer die centrale verdediger Hardeman. Dan wil iedereen een penalty. Nijhuis gaat daar niet in mee. De scheidsrechter die net als de eerste wedstrijd die floot dit seizoen, vorig jaar dus in de koel, de kaarten op zak houdt toen het 1-3 werd voor MVV in de koel. En nu aan de rechterkant Fortes nog een keer terug in de verdediging. Ja, VVV moet. De Graafschap heeft het makkelijk van het spel op dit moment. Want zij mogen met een lange bal van keeper Thijs Jansen. Aan de linkerkant van het veld is het Zetlasek rechts achterin die hem oppikt. De voortzetter is niet goed. Passes over korte afstanden komen niet aan. Ja, het is natuurlijk wel symptomatisch, of tenminste heel duidelijk dit seizoen, dat VVV maar 13 punten van de 33 op vreemde bodem heeft gepakt. Het ziet er nu naar uit met nog 8 minuten te spelen dat er geen puntje meegenomen gaat worden uit Doetinchem. FC Eindhoven tegen MVV. Rick, 1-0 de voorsprong voor MVV. Wie lang is het eigenlijk nog? Officieel nog 4,5 minuut, maar er zal wat bij komen. Maar MVV is toch wel ontsnapt. U net hoe het niets aan me voor. Hij stond volledig ongedekt. De bal werd teruggetrokken. Hij koos uitholen. Dat waren een streep. En de ding dat Mathies geen antwoord op gehad, maar dat had niet nodig. Want de bal ging gewoon een meter knijven. Nu is MVV weer in de aanval over de linkerflank. Bal komt voor. Kan dan ingetikt weer bij de tweede paal. Ja, Brian Smeets met de 0-2. En dus is het gedaan. Brian Smeets maakt de 0-2. De punten zien binnen voor MVV. Zoveel is wel duidelijk. En dat is ook wel te verwachten, want Eindhoven ging aanvallen. Goof allemaal naar voren, goof ruimtes weg. MVV kost het tot nu toe niet benutten, maar tot dit moment dus 4 minuten voor het einde. 0-2. De punten gaan mij nog bestreken. Dat betekent dat MVV in ieder geval eindplaats gestijgt, want ze zullen over Eindhoven heen gaan, want Eindhoven had op dit moment een puntje meer en dadelijk dus 2 puntjes minder. Het ligt nog altijd stil bij Roda Jong Utrecht bij die stand van 0-0.
Nou, NVV dus op weg naar een overwinning in Eindhoven. VVV wil een punt pakken tegen de Graafschap, maar dat wordt dus steeds een beetje moeilijker, want de tijd tikt ook in Doetinchem door. Een nadeel dus van de Venlonaren. 2-0, hoe lang is het daar nog, Maarten? Het is nog 7 minuten. De 3-0 die ligt achter keeper Jan de Boer. Max, jij mag even gaan raden wie dat doelpunt gemaakt heeft. Heb je al enig idee? Ik zou het niet weten, Maarten. Ralf Seuntjes maakt hem, ja. Hij maakt hem op de punt van het 5 meter gebied. Draait om zijn eigen as, raakt hem met de linkervoet. Het handje van Jan de Boer zit er nog aan. Maar het schot is zo hard dat hij toch in de kruising tegen het net aangaat. En dus is het hier bekeken voor VVV. De laatste minuten was het in het eigen 16 meter gebied een beetje een schietent. En Ralf Seuntjes, die op 19 januari al de matchwinner was in Eindhoven, waar MVV nu speelt. Toen werd het door zijn doelpunt in de 66e minuut. Hij stond pas 6 minuten in het veld. Een schot vanaf 30 meter, 0-1 voor de Graafschap. Toen 3 belangrijke punten. Nu pakt de ploeg van Jan Vreeman weer 3 belangrijke punten in de strijd om de na-competitie. En kan VVV alleen maar machteloos toezien. Want we gaan de laatste 5 minuten in. Trainer Jan Vreeman staat heel tevreden voor de dugout. Ja, die is er eigenlijk niet, maar hij staat er toch. De trainer die ooit nog een keer scoorde tegen VVV. Dat was de één na grootste overwinning op 10 januari 93. De 6-3 in de koel. Hij maakte toen de 0-1. De trainer is tevreden. De 3-0 staat op het scorebord. En uitgerekend Ralf Seuntjes, moet ik zeggen. Een jaar helemaal clean. Gelukkig van lymfeklierkanker. De oud-VVV'er maakte ooit 49 doelpunten voor VVV. Velt het vonnis definitief over de Venlonaren. De spanning is er dus wel uit in Doetinchem bij de Graafschap tegen VVV. De spanning wordt er lange tijd bij Eindhoven MVV. Rick, wie zit het dan noemen? Nou, dan 0-2. Het is 0-3. Het is 0-3 geworden uit de counter. Ferris Legers, dit was de man die de bal vanaf de rechterkant hoog aan de linkerkant in het net deponeerde. Maar ook hij is helaas er nou wat op het veld gegooid. Dus de snapt al wat er gebeurd is. We zien even stil komen te liggen. En nu staan alle spelers bij de dugout. Ik hoop dat we snel weer gaan, want er is nog maar 2 minuten en 13 seconden te voetballen. Maar ja, gezien de reglementen, nee, we gaan naar binnen toe. De scheidsrechter heeft de zaak ook stilgelakt. Dus 0-3 is de stand. De punten voor mij, zoveel is duidelijk. Maar helaas, we gaan een paar minuten afkoelen. En dan kunnen ze hopelijk de laatste 2,5 minuut nog verder voetballen. 0-3 is de tussenstand. Even samenvatten wat er allemaal gebeurd is de voorbije minuten. Het is dus 3-0 geworden bij de Graafschap tegen VVV. 0-3 bij FC Eindhoven MVV. Nou, dat is heel mooi. Die wedstrijd is dus beslissend het voordeel van de Maastrichtenaren die andermaal een ruime overwinning gaan boeken. Vorige week wonnen ze met 3-0 voor Jong Utrecht. Vandaag gaan ze op weg naar een overwinning in Eindhoven. Maar de wedstrijd ligt op dit moment even stil. En stil liggen we ook nog steeds in Kerkrade. Roda tegen Jong Utrecht. Dezelfde reden daar als in Eindhoven. Bekertje op het veld. Maar wel bij een stand van 0-0. Roda zal dus nog vol aan de bak moeten zometeen na de hervatting in Kerkrade. De Graafschap VVV, die wedstrijd liep wat uit in de eerste helft vanwege een blessurebehandeling van Timber. Zware blessure, Maarten, als we het allemaal bij elkaar optellen. Die blessure van Timber, een toch wel stevige nederlaag, dan is het een vervelende avond voor VVV. Ja, heel vervelend, Max, want Dylan Timber eruit met knieproblemen. Al na 9 minuten. Sedlacek is niet de gedroomde rechtsback die je wil hebben. Moreno Rutte op de bank. Schijnbaar niet fit genoeg om die positie die hem zo goed ligt over te nemen. Dan die bal van de lijn gehaald in de 28e minuut. En 4 minuten later de 1-0 achterstand. En nu staat het inmiddels 3-0. Zitten we in de 87e minuut. Is het wel gedaan voor VVV. Van de laatste 10 uit- en thuiswedstrijden wisten ze er 9 te winnen. Maar nu gaan ze de zogenaamde Bietenbrug op. Misschien dat er nog een eretreffer in zit met Martijn Beerde aan de rechterkant. De combinatie met Kluskens aan de zijlijn staat Sedlacek weer. Maar je snapt natuurlijk wel dat de superboeren een heerlijk avondje hebben. Die 3-0 van Ralf Seuntjes. Een paar minuten geleden. Dat is de smeerolie voor de machine van trainer Jan Vreeman. Hoge bal nog in het 16 meter gebied. Die werd gegeven door Sedlacek. Weggekopt door centrale verdediger Sandro Schenk. Voor de Graafschap is er geen vuiltje aan de lucht. Ze stijgen ook in de derde periode. Gaan over VVV heen. En doen op de ranglijst ook goede zaken. Nu nog een keer Seuntjes die onderuit wordt gehaald. Dat wil iedereen tenminste door Roel Jansen in een direct duel. Houdt Roel Jansen uitstekend zijn benen binnenboord. En dus geen penalty en wordt het leed in de 88e minuut. Gelukkig niet nog erger voor VVV.
dus bij de Graafschap VVV, 0-3 bij Eindhoven MVV. Die laatste wedstrijd die ligt even stil. Gevoetbald wordt er wel weer, althans dat hoop ik dan toch. In Kerkrooij, Roda Jong Utrecht, is dat ook zo, Jelle? Absoluut. De spelers zijn weer een minuut bezig. Via een uittrap van doelman Razi is het spel weer in gang geschoten. Na die onderbreking van ruim 10 minuten toch wel zeker. Omdat er een bekertje ter hoogte van de middenlijn op het veld kwam. En dat houdt de scheidsrechter Eigelsheim goed gezien. Inmiddels aan de rechterkant Jong FC Utrecht met een aanval. En Roda heeft best een moeilijke avond. Zeker een moeilijke tweede helft. Omdat ze niet echt tot 100% kansen komen. Behalve de gemiste strafschop van Zauner. En doelman Gadella van Jong FC Utrecht eigenlijk nauwelijks echte reddingen heeft hoeven verrichten. En dus bleef het hier een beetje eentonig, een beetje saai. 0-0. 0-0 dus in Kerkrooij. In Eindhoven ligt het nog steeds stil. De spelers zijn daar naar binnen toe. Een paar minuutjes nog en dan zal die wedstrijd hervat worden. Gelukkig bij een 3-0 voorsprong voor MVV. Die doen nog goede zaken trouwens voor de periode. Daarover zo meteen meer. VVV daarentegen, ja, dat hobbelt naar het einde toe, Maarten. Nou, niet alleen hobbelen. Het is nu een beetje een ramp aan het worden. Want in de 89e minuut komt keeper Jan de Boer buiten het 16 meter gebied. Hij wil daar een 4-0 verijdelen. Maar raakt met zijn hand de bal. En dus kan Bas Nijhuis niets anders doen dan voor de eerste keer in deze wedstrijd een kaart pakken. En dat is dan een rode kaart voor Jan de Boer. Die tot nu toe in deze competitie 1 gele kaart had. Ongelukkig tegen zijn rode kaart aangelopen. De 2,2 meter lange sluitpost helemaal in het zwart. Ja, dat past hem nu goed, want hij is erg bedroefd. Die gaat nu langs de kant. En dan komt daar Jens Kraanmeer aan. Die mag dan zijn eerste minuten gaan maken bij VVV. Ik wist even niet uit mijn hoofd, maar het klopt wel dat er nog wisselmogelijkheden zijn voor Rick Kruis. Voor Jens Kraanmeer is dat misschien wel even prettig om zijn eerste minuten dit seizoen te gaan maken. Hij staat al heel lang te popelen om een keer wat te kunnen doen in het doel van VVV. Maar natuurlijk niet vanaf de 90ste minuut met een 3-0 achterstand in Doetinchem. Kraanmeer gaat naar het doel. De vrije trap is door die hensbal buiten het 16 meter gebied van Jan de Boer. De keeper die rood heeft gekregen voor de Graafschap. De bal ligt zo'n 3 meter buiten het strafschopgebied. En dan moet het muurtje achter de penaltystip gaan staan. Wordt het misschien meteen de eerste vuurdoop voor Jens Kraanmeer. Hij stelt het muurtje op en dan moet hij zelf ook nog positie in gaan nemen. Zowaar Richard Sedlacek als muurligger. Ja, en dan is het Michalis Kosides. Maar we gaan naar Kerkrade, want Jelle. Vertel maar, Jelle. Ja, er is gescoord in Kerkrooij. 1-0 voor Roda. Wij zijn doelpuntenmaker. Dat zou ze zeggen dat Gutslu het doelpunt maakte. Maar dat gebeurde in de ogen van de grensrechter in buitenspelpositie. Door een fraaie aanval die hij eigenlijk zelf opzat. En vanaf de linkerkant de voorzet van Bijleveld eigenlijk te ver wordt. Toen werd de bal opnieuw in het spel gebracht. En toen stond Gutslu bij de tweede paal in buitenspelpositie. Doelpunt giet de snee door. Nog 9 minuten officiële speeltijd op de klok. Roda Jong Utrecht 0-0. Dan terug naar het Doetinchem, de Graafschap VVV. De extra 2 minuten van deze tweede helft zijn ingegaan. De vrije trap van de Graafschap naar die hensbal buiten het 16 meter gebied van keeper Jan de Boer. Ging over het doel van de vers ingevallen Jens Kraanmeer. Het is uitspelen die 2 minuten. Kosides werd gewisseld om Kraanmeer erin te brengen als vervanger van Jan de Boer. Maar VVV hoopt denk ik dat die 2 minuten extra heel snel voorbij zijn. Ja, de verbinding was dus heel even weggevallen met Kerkrade. Maar het doelpunt van Roda is dus afgekeurd tegen Jong Utrecht. Dat is jammer, daardoor blijft het 0-0. 0-3 bij Eindhoven tegen MVV, dat is mooi. De wedstrijd ligt even stil, een paar minuten nog en dan gaan we daar weer spelen. Roda tegen Jong Utrecht. Het is even te gooien, want de wedstrijd had in het iets stilgelegen. Roda dus hopelijk op jacht naar de openingstreffer. Ja, met lange ballen in het strafschopgebied. Boyd rijdt de bal weer binnenkopt. Maar door een overtreding nu de gelijk te hebben, dit keer de scheidsrechter doorgaan. Dat is ook weer opvallend. Goede bal van Rijt in het strafschopgebied. Congolo. En die spelers van Jong Utrecht, die houden tot nu toe alles weg wat er weg te houden valt. Roda moet zoeken naar een gaatje en probeert dat vanaf de rechterkant met Arjen van der Heijden. In de ploeg komt voor Uwaiza. En er wordt
de kans voor Zauner, zou ze zeggen, maar net niet. En dat net niet, dat is wel een beetje het verhaal van Roda deze avond. In de eerste helft een aantal mogelijkheden, goed veldspel. In de tweede helft werd dat steeds moeilijker en moeilijker. Kwam de gemiste strafschop van Zauner, kwam de afgekeurde goal van Güçlü. En hier komt de achterzet, geen voorzet, maar een achterzet van Van der Heijden. Terwijl er 2 man vrij voor de goal stonden. Dus Roda vecht tegen zichzelf in het laatste deel van de wedstrijd. Die 10 minuten pauze vanwege dat gegooide bekertje op het veld. Heeft de ploeg wel het meer energie gegeven, zo liep het. Maar het staat nog steeds 0-0. Dan naar de Graafschap tegen VVV, Maarten. Hoeveel minuten nog op de klok? Het zit erop. De 2 minuten extra tijd zijn voorbij. Het is 3-0 geworden. Laatste doelpunt in de 84e minuut van Ralf Seuntjes. Uitgerekend, hij maakt er 3-0 van. En dan wordt er voor de 4e keer verloren op vreemde bodem door VVV. Wat zo gehoopt had hier goede zaken te doen. Maar dat gaat uiteindelijk niet door. Het is voor het laatst sinds 29 maart 2014 dat VVV 3 doelpunten tegenkrijgt in Doetinchem. De laatste keer dat er ook verloren werd, toen werd het 3-1 en was de eretreffer er van Prins Rijkomar. Nu is het 3-0 geworden. Is het zo zonde in die 28e minuut dat die bal van Beerde van de lijn werd gehaald. Het werd uiteindelijk onverwacht de opmaat naar een toch tussen aanhalingstekens redelijk kansloze 3-0 nederlaag. Dankjewel Maarten Onvleven voor verslag vanuit Doetinchem. Meer over die wedstrijd morgen op 1limburg.nl en de 1 Limburg app. En op L1 TV in Limburg Centraal. Dan NAC Kerkrooij, Roda Jong Utrecht. 0-0, goal afgekeurd van Güçlü. Dat zou buitenspel zien, maar dan moest een heel scherp oog hebben, wil ze zo gaan zien. Hoe dan ook, Jelle, wie deed de neusput voor Roda uit met zijn invalbeurt? Ja, dat werd net bijna bereikt door Bijleveld. Maar dat zei het al, bijna is net niet goed genoeg. Hij komt er wel aan te pas, maar hij kreeg weinig bespeelbare ballen. Dus wel te zien dat hij sterk is in de duels. Ook kopsterk, want hij wint zijn duels. Maar aan de andere kant is er nu FC Utrecht. Dat vanaf de rechterkant door wil, maar de bal wordt onderschept door Kochlin. Daar is Saik, die een overtreding mitkreeg, dus de vrije trap. Licht aangeslagen. We zijn halverwege de helft van... Ik kijk trouwens even wat er verder nog gebeurt. Er ligt een speler van Jong FC Utrecht geblesseerd op het veld. De scheidsrechter noemt alle tijd om door naar te gaan kijken. We zijn halverwege de helft van Roda, waar de ploeg in de inworp te goed heeft. En dat lukt even op zich wachten. Vanwege die blessure van de speler van Jong FC Utrecht. Bijleveld met de inworp. En Roda wil natuurlijk het tempo hoog houden om nog dicht bij de belangrijke treffer te komen. Dat de ploeg in ieder geval stevig op die tweede plek in de keukenkampioen-divisie zou houden. Maar het gaat zo moeizaam in die laatste minuten. Het is lange ballen, pompen of verzuipen. En voorlopig komt de bal niet in de buurt van het doel van Jong FC Utrecht. Waar doelman Kevin Gadella zijn doel moeiteloos eigenlijk schoonhield. Nog 4 minuten officiële speeltijd. Dan zal er nog waar het bij komen. En het publiek in Kerkrooij gaat er nog 1 keer achter staan om de ploeg te duwen naar die belangrijke overwinning. Met een inworp van Rijt aan de rechterkant. Congolo met de voorzet. Komt niet tot bij Güçlü. Bijleveld vinkt op aan de rand van het 16 meter gebied. Soleer dan naar de buitenkant waar Rijt en Congolo staan. De bal toespelen. Bijleveld lukt door, kreeg hem niet. Van der Heijden kreeg de bal. Maar verspeelt de bal ook weer. Dat is zo net de eerste keer. En dus kan Jong FC Utrecht overnemen. Met een counter. Maar dan is er altijd dat slot op de deur. In dit geval Spierings. De bal weer oppinkt en naar de andere kant probeert te spelen. Naar Zauner, maar de bal is te kort. Dus nieuwe countermogelijkheid voor Jong FC Utrecht. Via Akkerman aan de rechterkant. Bijleveld met. Maar Akkerman kreeg de ruimte om de voorzet te geven. En dan wordt bijna de mogelijkheid. Maar de bal geblokt door Congolo. Counter voor Roda. Het gaat op en neer. En Didde is nu de man die met naar voren trekt. Inworp voor Roda. Tempo wordt verder opgevoerd. Zauner wil de bal kwijt, maar hij kreeg hem niet. En dus moet er gewacht worden op Bijleveld. En dan neemt Utrecht
van trainer Ivan van Dinteren de gelegenheid te baat om eens even te gaan wisselen. En daardoor vertraagt het spel weer. Maar het is duidelijk, Matthijs Didde als extra wapen in de punt van de aanval. Het aantal lange ballen dat zal toenemen in de komende minuten. 88 minuten gespeeld. Roda in de aanval via de rechterkant. Via Arjen van der Heijden. Met kappen draaien en dan de voorzet te kort en te laag. De hele zwakke invalbeurt. Hij krijgt dan de bal terug, toch weer naar binnen. Nieuwe bal en weer te kort. Rijdt Didde met de kopbal. Komt niet aan. Van der Heijden op de punt van het strafschopgebied. Rijdt met de scherpe voorzet. Oh, en de Houssaik zien een momentje kunnen hebben. Als ze zien een hek goed gestoken houden. Dan. Maar als, dat telt niet. Het staat dus nog steeds 0-0 in de 89ste minuut bij Roda Jong Utrecht. Sensatie bij Helmond Sport tegen NAC. De allerlaatste kans, de allerlaatste aanval van de wedstrijd. Daarin scoort Helmond Sport en wint uiteindelijk met 1-0 van NAC. En NVV dat gaat winnen op bezoek bij FC Eindhoven nadat NAC nu tot op 1 punt. NAC wel een wedstrijd minder gespeeld dan NVV. 3-0 de voorsprong voor NVV in Eindhoven. De wedstrijd lag even stil. Rick, was de stand van zaken op dit moment? Er wordt weer gevoetbald gelukkig. We zitten inmiddels in nog 1 minuut en 10 seconden van het einde van dit duel. Althans van de officiële speeltijd. En een wedstrijd dat MVV deze wedstrijd gaat winnen. De 3 punten gaat pakken met 3-0 gaat winnen. Dat is eigenlijk dezelfde stand als de vorige wedstrijd tegen Jong Utrecht. Want toen wordt het ook 3-0. Het publiek van MVV heeft viers gevierd. En ja, het is eigenlijk het liek op dit moment in de toerswedstrijd. Want de supporters van Eindhoven die hebben dit keer niet gewacht. Die zien allemaal gegaan. Er zitten er nog heen en door een verdwaalde op de tribune. Maar in principe is alleen nog het MVV-publiek aanwezig. En dat viert viers, want het werd het Maastrichtse ploeg over een paar seconden de 3 punten binnen heeft. En toch weer aansluiting werd te vingen met de ploegen die nog aan het strijden zien om een plaatsje in de play-offs. Het zou fijn zien als dat net wie vorig seizoen gaat lukken. De laatste minuut loopt, maar de overwinning komt natuurlijk niet meer in gevaar. Roda tegen Jong Utrecht. Kan Roda toch nog die zege pakken? De officiële speeltijd van 90 minuten zit erop. De stopwatch is aangezet. Er komen 3 minuten minimaal extra bij. Met Didde als een rechtsboete. Die probeert een hoekschop te forceren. Dat wordt geen hoekschop, maar een inworp. Dan moet het even duren voordat Boyd Rijt bij de bal is. En de inworp geeft nummer. En nog 1 keer geeft het Parkstad Limburg Stadion gas om de ploeg naar voren te duwen op jacht naar de winnende treffer, want dat moet het dan worden. Rijdt Congolo. Overtreding, vrije trap aan de rand van de zijlijn, tussen zijlijn en strafschopgebied in. En dan meldt Arjan van der Heijden zich voor. En dat wordt dan een indraaiende bal. Hopen op het hoofd van Didde of van Kochlin of van Spierings. We verzinnen een klein treintje. En voor de goal Gütslu en Saik. Doe het even omdat de scheidsrechter het druk heeft. En nu gaat de hand omhoog. En mag de vrije trap te komen. Van der Heijden. Indraaiend. Achterin bij de tweede paal Sauner. Maar geen gevaar. Geen probleem ook voor Gadella. Die dan de tijd pakt om zijn ploeg te positioneren, te herpositioneren. En de jongens van Jong FC Utrecht die zijn uiteraard blij met deze tussenstand. Want een punt in Kerkroo als nummer 17 tegen de nummer 2. Dat is een knappe prestatie. En mocht Roda hier puntverlies leiden, dan is het dat aan zichzelf te wijten. Dat is duidelijk met de gemiste strafschop, met de gemiste 100% kans van Maximilian Smit in de eerste helft nog. Worden toch wel hele grote mogelijkheden om de wedstrijd hier naar zich toe te trekken. Maar het werd moeizamer en moeizamer in de verloop van die tweede helft. En het publiek wil weer een vrije trap, maar het wordt een inworp. Roda halverwege de helft van Jong FC Utrecht met Rijt. Goede bal op Van der Heijden. Dit draait weer de drukte in. Van der Heijden naar Rijt met de voorzet Gütslu. En daar komt niet het doelpunt. Saik, het schot werd geblokt. En dus een hoekschop. Nog een halve minuut volgens die 3 minuten blessuretijd. Dus met de hoekschop misschien wel de laatste kans. Van der Heijden, indraaiend. Alle lange mensen met naar voren.
Bijleveld op de rand van het strafschopgebied van Jong FC Utrecht als een soort van laatste man van Roda. En Razi, de doelman van Roda, op de middenlijn. Daar komt de corner. Laatste kans. Laatste moment. Nee, nog niet. Mag nog doorgaan. Rijdt met de voorzet. Geblokt. En dus is dit het eindsignaal. En verliest Roda in de strijd om die plek 2. Twee dure punten tegen Jong FC Utrecht. Kapot geknokt. Maar het wordt te veel net niet in het Parkstad Limburg Stadion. Roda JC, Jong FC Utrecht 0-0. Dankjewel Jelle Kleine voor verslag vanuit de Kerkrooy. Rest ons nog het staartje van Eindhoven tegen MVV, Rick. Het is afgelopen. 2 minuten blessuretijd plus 2,5 minuten die we nog regulier hadden. Hebben geen kansen meer opgeleverd aan beide doelen. En dus is het 0-3. Een mooie uitslag voor de Maastrichtse ploeg. 2 keer op rij met 3-0 winnen. Dat zijn duidelijke cijfers. MVV gaat over Eindhoven heen en vindt aansluiting op jacht naar een plekje in de play-offs. En zo is het maar net. Rick Remers, dank voor het verslag vanuit Eindhoven. Boe MVV wint met 3-0 van FC Eindhoven. Roda laat inderdaad 2 hele dure punten liggen in de strijd om promotie, rechtstreekse promotie tegen Jong Utrecht. Het wordt 0-0 in Kerkrade. En VVV kende een vervelende avond op bezoek bij de Graafschap en verloor met 3-0. Verder ADO tegen Emmen, 3-0. Groningen tegen Jong AZ, 4-1. Helmond Sport wint in extremis van NAC met 1-0. En Telstar en Den Bosch die deden de punten, het werd 0-0. Kijkend naar de stand in de keukenkampioen-divisie. In de hoop dat die inmiddels is bijgewerkt. Daar lijkt het wel op. Willem II, dat kwam vandaag niet in actie, maar staat wel nog altijd ruim bovenaan. Met 5 punten voor op Roda. ADO nadert Roda tot op een punt. Dan de Graafschap, ook zij sluiten aan. Naderen Roda tot op 2 punten, staan nu 4e op de ranglijst. Ook Groningen schuift op, plek 5 op dit moment. Maar de achterstand op Roda van Groningen is wel nog altijd 6 punten. VVV, plek 9 nu, 33 punten. En MVV schuift op naar 11. Nadert de play-off plekken, want heeft nu 32 punten. Dat is nog maar 2 punten minder dan nummer 8 NAC. En die plek 8, daar gaat het om, hè, als je naar de play-offs kijkt. Wel heeft NAC een wedstrijd minder gespeeld dan MVV. Een avond dus met gemengde gevoelens. Een hele mooie overwinning voor MVV. Een teleurstellende wedstrijd voor Roda. Teleurstellende wedstrijd ook voor VVV. Alle nabeschouwingen van deze wedstrijd morgen op 1 Limburg en ook op L1 TV in Limburg Centraal. Wij van de Sport zijn er aanstaande zondagmiddag weer vanaf 4 uur. Met de wedstrijd in de Eredivisie tussen FC Volendam en Fortuna. Die begint om 4:15. Vandaag in de Eredivisie overigens nog PEC Zwolle tegen Vitesse. PEC wint met 1-0 en duwt Vitesse verder in de problemen. Dat was het wat deze LA Sport betreft. Vandaag dus op de online kanalen vanaf komende zondag weer gewoon op de radio zoals gebruikelijk. Hoe dan ook, bedankt voor het luisteren, bedankt voor het kijken. Nog een hele fijne vrijdagavond en graag tot de volgende keer.